Dit apparaat zal u helpen. Bel het alarmnummer. Roenom in de provincie maakt je meestal gebruik van het aanbod van de zorgverzekerder om een reanimatiecursus voor geest te volgen. Die kost hier in Wiekcentrum De Waring in Drachten. Als het me nou voor mijn neus gebeurt, dan ben ik degene die misschien wat van kan. We zijn daar thuis, dus het is mooi dat je het even meenemen kan. Zo. Elektroden op de ontblote borst bevestigen. Het valt me toch wel wat aan. Eerst dacht ik van, nou ja, dat zal wel wat afvallen. Maar als je dan bezig bent, het mat al is correct en dan valt het dan weer aan. Shock wordt voorbereid. Het idee van de cursus kwam van Erwin Duursma van de Friesland. Ik heb zelf een half jaar geleden iemand moeten reanimeren. En ik had gelukkig iemand bij mij die dat heel goed kon. En die heb ik zo goed mogelijk geholpen. En dat was wel een beetje een aanleiding om te zeggen, hey, er zijn veel meer mensen die dat meemaken. Kunnen we daar al vanuit de Friesland niet wat aan doen? Shock afgegeven. Nota is er nog net in een systeem om de mensen zo gauw mogelijk bij het slachtoffer te krijgen. En moet je ik maar weten, werd de apparaten hing je. Wie zei ik van, wij hingen dat apparaat, kennen we er wel bij? Of hingen het aan de buitenkant? Of hoe moeten we het bereiken? Zo. Bij ons bij de plaatselijke garage zien. En nou ja, we zijn op een burger georiënteerd en daar ben ik gewoon bij de sporthal. Dus, een keer er daarbij of maak je een code dat weet ik dus net. Ik heb geen idee. De stichting Hartveilig Friesland is druk onder de gang met AED Alert, het provinciale alarmeringssysteem. In oktober moet het invierd worden. Dat is vrijwillig, mensen kunnen zich daar zelf voor opgeven. Maar op die manier koppelen dus die 4000 mensen of iedereen die maar wil en al kan reanimeren aan een registratiesysteem. En die kunnen dan een oproep krijgen om te gaan helpen. Via een sms van de Noordelijke Meldkamer. Daarin staat dan ook de locatie van de AED in de buurt en de eventuele beveiligingscode. 2, 1, stop reanimatie.